Vlog. Mijn naam is Ude Remus. We zijn hier in Hoegaarden beland en ook mijn schatje is erbij. En daar is nog iemand bij. En ja, die is ook nog maar soms in mijn vlog voorgekomen, hè schat? Ja. Oh. En ze zijn heel lieve, hè? Ja. Ja, ik ben aan het filmen. Dus we zijn weer al een goede natuurwandeling bezig. Ja, natuur. Kijk. Heb je mij gehoord? Ja, ik heb gehoord. Wat een chuchuur. Kijk eens wie erbij is, mensen. Yo. Oh, schat, je liet dat net zien wanneer ik zat te krabben. Ja, en dan? Puur natuur, hè, voilà. Ik heb een hond vergeten te filmen. Allee, de hond dan ook nog, hè, voilà, zo mensen. Kijk eens wie hier ook nog bij is. Gizmo. Gizmo, oké. Die mooi op de stoep wandelt en wij niet. Dit is toch een doodlopende straat. Ja. En hier mogen zelfs geen honden binnen uit de kerkhof, jammer. Hier liggen zelfs oorse bijlenschalen. Ja, Belgische oorlogsgraven. Oei, oei. Ja, en verboden vuilnis te storten, hè mensen? Hier ook tijdens de vlog, hè mensen? Dus die moet er zeker wegblijven. Oh! En ik denk dat je maar tot hier kon rijden, dat is hier de doodlopende straat, voilà. Doorlaat in de pet. Dat is een grote kant, een leuke kant. Ja. Dat zwembad, alles.
aflevering nummer 7 voor mijn outro op te nemen. Ik vind het wel jammer dat ik het zoveel keren moet doen, maar ik doe wel moeite. Ik heb dus naar mijn bestanden gekeken en het is nu, je ziet wel, 's avonds. Ja, ik zit hier zonder blouse. Omhoog vandaag ik toch trek ga slapen. Maar toch wel al 7 keren mijn vlog moeten proberen te beëindigen. Maar dat ga ik nu ook doen. Ik ga nog wel een paar dingen zeggen. Het gaat nog wel 5 minuutjes duren. Boef. Voor jou. Volgend weekend is jouw beurt weer al om een video van mij in elkaar te steken. Zowel vrijdag, zaterdag als de zondagvlog. Dus de zondagvlog die maandag dan online komt. Hè, bedoel ik. Dus de vrijdag die zaterdag online komt. En de zaterdag die zondag online komt. En de zondag die maandag online komt. Voilà, bij deze. Dan weet je dat, hè, boef. En als je ook even de winterintro ook kunt uploaden op Mega, dan ben ik ook jou echt heel veel dankbaar voor. Dan kan ik die ook gebruiken in mijn vlogs. Dankjewel. Ik ben echt heel wel, heel super fel tevreden over boef. En ik moet ook wel eerlijk toegeven, hij doet het ook heel goed op zijn manier en al. Dus hij heeft zijn aparte manier om video's in elkaar te zien. En daar ben ik echt heel veel dankbaar voor. Dankjewel. De volgende, de superfans. Jullie krijgen binnenkort meer informatie, want het is al 6 december. En daar is nog niet zoveel rond superfan geweest. Maar daar gaan jullie nog binnenkort meer informatie ontvangen. Dus hou mijn vlogs in de gaten. Het is nu ook al 22:37. Dus ik ben hier het ook proberen zo snel mogelijk af te ronden. Maar er gaat ook nog sowieso een aparte video gemaakt worden. Over de superfan. Want jullie gaan ook nieuwsbrieven en al ontvangen. Hoe dat allemaal in zijn werk gaat van nieuwsbrief. Jullie krijgen niet dagelijks een nieuwsbrief. Jullie krijgen ook niet wekelijks een nieuwsbrief toegestuurd. Daar moeten jullie geen bang voor hebben. Want nieuwsbrief, jullie denken van, oh nee, weer al extra gespam in mijn mailbox. Nee. Want ik ben er ook heel fel tegen op nieuwsbrieven. Hoe dat in zijn werk gaat, daar ga ik ook nog een aparte video van maken. En dan moet ik ook nog echt ook toegeven dat er ook nog heel veel mensen niet geabonneerd zijn die ook naar mijn video's kijken. Dankjewel daarvoor. Maar abonneer je hieronder. Het is heel allemaal gratis en voor niets. Dan blijven jullie ook op de hoogte als er een nieuwe video geüpload is of een nieuwe vlog geüpload is. Dan zien jullie dat bij de meldingen. En als jullie nog sneller bij de meldingen nog willen op de hoogte gehouden worden van een livestream of zo, ja, dan moeten jullie op het belletje drukken. Dat is ook helemaal gratis. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer dat er een livestream is. Voor de rest hoop ik dat jullie ook van de natuurbeelden hebben genoten. Ik ga ook proberen in de toekomst terug aan te wijken voor pak langere vlogs te maken. En niet vlogs van 7 à 8 tot 10 minuten. Dat wil ik niet meer. Hoe ik dat ga oplossen, dat weet ik nog niet. Ik dacht dat ik iets hoorde, maar blijkbaar niet. Wat ik dan ook nog wil doen, is jullie echt heel veel bedanken. Want door jullie kijkers bestond Psycho TV niet. En jullie denken van, hoe bedoelt je? Ja, jullie zijn de kijkers die van vooraf aan tot achteraan mijn vlogs bekijken. En dan, ja, daar ben ik jullie echt heel veel bedankt. Echt waar. Daar ben ik jullie echt niet 100% maal dankbaar voor, maar 1000 maal dankbaar voor. Dat jullie mijn vlogs echt van vooraf aan tot achteraf aan de vlogs ook bekijken. Ik ga nu de natuurbeelden en al nog in elkaar steken met muziekje daaronder. Mooie muziekje daaronder natuurlijk. En dan kan ik uiteindelijk kan ik mijn computer dan zijn werk gaan laten doen. En kan ik eindelijk gaan slapen, want ik moet morgen ook weer gaan werken bij deze. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder gaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog of een livestream of een gaming movie geüpload is op mijn kanaal. En als je toch nog vrijgevig bent, echt waar, elke euro die binnenkomt bij Psycho TV nu,
wordt ook in de Cycle TV spaarpot gestoken voor een nieuwe PC, nieuwe cameramateriaal, dus dat ik nog beter te werk kan gesteld worden, ook voor jullie betere content kan maken en al dus. Elke euro wordt dan echt integraal goed gespendeerd aan, aan Cycle TV, echt waar. Dat beloof ik jullie allemaal. Elke euro die nu binnenkomt, echt waar, die leg ik aan de kant. En dat wordt een hele nieuwe mooie PC door jullie allemaal gesponsord dan. Daar ben ik jullie dan ook wel echt heel dankbaar voor. En ook latere vlogs voor vakantievlogs en dergelijke te maken, wil ik het ook allemaal voor jullie doen. Echt waar. Ik wil werken voor jullie. Werken voor jullie leuke beelden te geven. Echt waar. Dankjewel en tot morgen. Joe.